Vanaf oktober zijn de Jeu de Boules-spelers druk bezig geweest met de wintercompetitie. 14 teams speelden de afgelopen maanden 7 wedstrijden in 2 pools om zich te kwalificeren voor de finale van afgelopen zaterdag. En de Harry Maassen competitie is een onderlinge dorpencompetitie van Venray en alle dorpen die erbij zijn. Alle dorpen die hier in de Boeldroom spelen mee in deze competitie. En vandaag, na 7 wedstrijddagen, is de spannende finale dag. Vandaag spelen om de eerste plaats speelt de Heide, Hetze Boelers 1 en Hetze Boelers 2 spelen tegen elkaar om de eerste en tweede plaats. En dat betekent dus dat de cup sowieso naar Heide gaat. Maar neemt niet weg dat deze finale even goed gespeeld moet worden. Nou, dat is natuurlijk heel duidelijk, hè. Heide 1 die wil kampioen worden, Heide 2 wil ook kampioen worden. Het zijn teams van, ze spelen als team, hè. Dus je hebt, IJsselstein heeft bijvoorbeeld 4 teams in de strijd. Dus ieder team wil graag kampioen worden. En dit is een hele mooie strijd tussen Heide 1 en Heide 2. Want die zijn echt aan elkaar gewaagd. En het is niet zoals met voetbal VVV tegen Roda JC. Nee, dus het gaat echt hier om de eerste plaats te bereiken. In de gemeente wordt op veel plekken en door veel deelnemers Jeu de Boules gespeeld. Dus, dat zei ik net al, sportief, recreatief, maar ook sociale contact is een belangrijk aspect van onze sport. En je moet het beleven, hè? Je moet het meemaken, je moet, als je staat te kijken, leg je het een beetje op knikkeren. Maar op het moment dat je de boels in de handen pakt en je speelt mee, dan pakt de passie je. Eigenlijk is het een verbetersport. Als je kijkt op de baan zie je zo'n klein houten balletje, het butje of het cochinet. Dat is het doelballetje. De spelers trekken een werpcirkel op de grond, gaan erin staan, gooien dat houten balletje op tussen de 6 en de 10 meter. Vervolgens gaat de eerste werper van de partij gooit de eerste bal, boel heet dat, hè? De eerste boel. De tegenpartij is nou aan de beurt en die moet net zo lang gooien tot ze dichterbij liggen. Op het moment dat ze dichterbij liggen is de andere partij weer aan de beurt, moet weer verbeteren. Daarbij is alles toegestaan. Je mag het houten balletje wegschieten, het butje. Je mag ook de boel van de tegenstander wegschieten. En dat maakt het dus tot een mooie, spannende sport. Per boel die dichterbij ligt als de eerste boel van de tegenstander, als alle boels gespeeld zijn, die tellen als punt. En je kunt dus 1, 2, 3, maximaal 6 punten halen, omdat er met 6 boels per partij gespeeld wordt. Einde van het spel is 13. Als er een van de partijen 13 bereikt, is de opname van die mijne afgelopen. En dan beginnen ze aan de volgende mijne. De mijnes werden uiteindelijk het best afgewerkt door de Hetze Boelers 1. Zij wisten de 13 benodigde punten ten koste van het tweede team uit Heide te behalen. En de laatste ereplek ging naar de Lunse Boelers 2.